Ja, goedemorgen, het is zondag 1 januari en de beste wensen. Ja, dit warrige hoofd blijf je de rest van de dag zien, want ik ga geen make-up op doen. Het was 2:30 vannacht voor mij en ik ben helemaal gaar. Dus we moeten even beneden schoonmaken, want mijn huis ziet eruit. Dus dat gaan we even doen en voor de rest is het gewoon een lekker aankloopdagje weer vandaag. Het is zondag. These plants are not just spreading nutrients. Having spent the night feeding on fruit. Zoals elk jaar wordt alles weer netjes opgeruimd en schoongemaakt. Lekker. Ik heb ondertussen even gestofzuigd hier. Moet alleen gedweld worden, maar ik ga even lekker mijn lunch maken. Die ligt nog in coma. Lekker laten liggen. Toch? Daar zijn we jong voor. Dus, mijn keuken is weer ontploft. Vast rijst gekookt voor gisteren. Ja, natuurlijk. Voor vanavond, want we eten nasi met z'n thee. Dus ik ga nou lekker sushi maken weer. Eerste sushi van het jaar. En ik ga het even de kippie marineren. Done. En de brandweer komt even blussen. Voilà. Ik en moeder zitten ook lekker gezellig eten, want die staat in de keuken. En ik zit Lindsay Braaf te kijken. Nou, oké. Okay. Oh mijn god, mijn beeld is opeens zwart. Oh. Ja. Hun genie als acteurs is ook gewoon echt heel goed. Maar, waar gaan we eten? Doei. Serieus, dit is mijn 7e was van vandaag. Er zit er nou eentje in. Ik word niet goed. Zo, nog steeds toast make-uploos. Ik ga de vlog afsluiten. Ik heb net even lekker gedoucht. Ik ga zo lekker in mijn bedje liggen. En wacht tot mijn was klaar is. En we hebben een nieuwjaarsdag alweer gehad. En het is eigenlijk niet anders zoals gewoonlijk. Meestal hangen we gewoon rond en een beetje schoonmaken, een beetje doen. Dat was vandaag ook. Maar ik had alleen heel veel wassen. Ik moest echt alles wassen. Alles stonk gek. Nou, die vuurwerk. Jezus man. Oef. Dus, maar alles is weer schoon. Dus ja. Hoe is jullie nieuwjaarsdag? Of heb je met een kater op bed gelegen? Let me know. Een duimpje omhoog als je het leuk vindt. Even mijn kop klikken als je wil abonneren. Als je nog niet geabonneerd bent. En ik zie jullie volgende week weer. Doei doei.